Hallo, welkom iedereen. Welkom op ons kanaal Good to Be You. Misschien ken je ons al van onze blog goodtobeyou.nl. We zijn nu een kanaal gestart op YouTube. En ja, daar willen we eigenlijk een beetje dezelfde soort filmpjes maken met het thema wat we ook al op onze blog hebben. En we proberen gewoon mensen eigenlijk daar te motiveren en inspireren om ook gezonder te gaan leven. Nou, Good to Be You is ongeveer 1,5 jaar geleden door mij opgericht. Ja, ik vond het eigenlijk altijd al onwijs leuk om te schrijven en ik wilde eigenlijk altijd al een blog beginnen. Maar ja, dan heb je zoiets waarover. Je moet toch wel geïnspireerd blijven over hetgene waarover je schrijft. Op dat moment was ik ook echt zelf heel erg bezig met mijn leefstijl veranderen. Nou, toen ben ik eigenlijk zelf een beetje gaan kijken van, wat kan voeding nou voor je lichaam betekenen? Nou, zo ben ik eigenlijk een beetje alle diëten uitgeprobeerd die er maar zijn. Van clean eating tot paleo tot, nou, eigenlijk gewoon alles. Weet je, ik noem maar echt maar een paar dingen, maar echt onwijs veel dingen. Nou, langzamerhand heb ik mijn draai gevonden. Ben ik echt best wel wat kilootjes afgevallen. Ongeveer 8 kilo ben ik afgevallen. Ben nooit trouwens echt heel dik geweest, maar... Nee, toch? Maar in ieder geval, ja, ik voelde me gewoon veel lekkerder in mijn vel. En zo kwam Good to Be You. En ja, na ongeveer een jaartje vroeg ik aan Fabienne of zij het leuk vond om het samen met mij te gaan doen. En dat vond ze leuk. Yeah. Ja, klopt. Na een jaartje kwam ik er ook bij. Misschien weten jullie wel van de site dat ik voeding en diëtetiek studeer. En ja, daarom kon ik net wat meer, hoe noem je dat, inhoudelijke informatie ook aan de blog geven. Wat echt iets diepgaander over voeding gaat. En vond ik eigenlijk onwijs leuk om te doen. Ik ben er nu ook helemaal ingerold en ja, dat. Maar goed, zo is dus Good to Be You eigenlijk ooit begonnen. En ja, zoveel mensen zijn nu bezig ook op YouTube. En we dachten, ja, we kunnen gewoon eigenlijk niet achterblijven. We moeten ook gewoon filmpjes gaan maken. En dat vinden we ook echt hartstikke leuk. Nou, wat kan je verwachten op ons kanaal? Nou, we gaan filmpjes maken van bijvoorbeeld leuke recepten. Denk aan leuke snacks, drankjes, ontbijtjes, avondeten, noem maar op. Dus we nemen jullie gewoon gezellig mee de keuken in. Daarnaast willen we producten review, ons mening over geven. Ook doen we de standaard dingetjes zoals leuke tags, get ready with me, ochtendroutine, eigenlijk dat soort dingetjes. Zodat je een kijkje kan nemen van hoe ziet nou dat leven van ons eruit. Wie weet gaan we in de toekomst ook echt vloggen. Wat vind jij ervan? Superleuk! Nee, maar het voelt gewoon nog een beetje oncomfortabel om met je camera over straat te gaan. Dat kun je denk ik wel beamen. Ja. Maar ja, weet je... Wie weet, ooit. Je zal het vanzelf wel zien. En vond je deze video nou leuk? Het is onze eerste video natuurlijk. Maar doe dan een duimpje omhoog. Dan weten wij ook dat jullie het leuk vonden. Denk je nou van, ik ben wel heel erg benieuwd naar al die leuke filmpjes die ze gaan maken. Volg ons dan op ons kanaal. En daarnaast kan je ons natuurlijk ook volgen op onze blog, Good to Be You. En op Facebook, Instagram, daar, Twitter... Daar post Sharona vooral dingen op. Daarnaast zouden we heel graag willen weten wat jullie nog meer willen zien in de filmpjes. Want uiteindelijk bekijken jullie het. En als jullie nou hele leuke ideeën hebben van, dit zou ik wel eens willen zien. Laat dan een reactie achter onder deze video. Nou, we zien jullie hopelijk snel weer terug in ons volgende filmpje. Dus blijf kijken. Wij gaan lekker eten, hè? Ja. Ik denk dat we best wel wat uit moeten knippen als we dit hebben. Ik word gedwongen om dit te zeggen. Ten tweede.